Welcome to this documentary about life in Morocco, a country of contrast and diversity, a country with a rich history and culture, where Jews, Arabs, and Berbers have been living together for centuries. With this documentary, we aim to connect and create understanding for the diverse communities living in Morocco. We hope that these images and stories inspire you to explore for yourself and discover the beauty and complexity of this fascinating country. We established Nowroz because we want to share our stories of the world through different platforms. The main goal of Nowroz is to connect people and make them understand each other. We waren gisteren aangekomen en even rustig aangedaan, lekker gegeten om vanaf vandaag echt te gaan filmen in Marokko. Het is de bedoeling dat we nu gaan ontbijten en dan naar Chef Shaouen gaan, dat is het blauwe dorpje. En vervolgens daar een nachtje overnachten en dan naar Fes gaan, waar echt het avontuur moet gaan beginnen, zeg maar. Maar we gaan jullie meenemen, dat komt goed. Dus tot later. Hij ging gewoon midden op de weg. Ja. Hij gewoon midden op de weg, hij dacht fuck it. Wat jij van prachtig, man. Het was de reis waard. Wat een plek, hoor, jongens. Allemaal voor een ontbijtje. Was het waard? Ik zeg je eerlijk, het ontbijt was niet lekker. Het was wel lekker, maar het komt beter. De view? Dit maakt het allemaal goed, jongens. Hier zijn we voor een boom. Wat een plek, hè. Nou, Milan legt me net uit hoe ik moet filmen. Dit is voor het eerst dat jij in beeld komt, hè? Bigger burst, better. Primeur, primeur. Dit is onze cameraman. En wat hebben we gedaan? We hebben puur voor Milan gekozen omdat we onze diversiteitscijfers omhoog willen krijgen. Nee, ja, we lopen nu in de Medina in Tanger. De Medina is gewoon letterlijk een vertaling van oude stad. En even de buurt verkennen. Hey Ali, je hebt daar... Ali, je hebt daar Marokko shirts. Ja, ik zag ze. En dat is... Kijk, die Marokko shirts zijn exact eigenlijk ook de reden waarom het bij mij ging kriebelen van... Laten we naar Marokko gaan als volgende bestemming, want... Het WK heeft mij wel echt gepakt. Ja. De sfeer, de hele sfeer eromheen. Ook vanuit Nederland natuurlijk, toen Marokko al die wedstrijden won. Ja, we hebben net iemand uit Nederland kwamen tegen het lijf. En die vertelde ons ook van ja, je kunt hier zoveel belichten. En zo'n andere kijk geven dan wat ze eigenlijk in Nederland doen. Telkens het negatieve en nadruk op polarisatie. Ja, dat is eigenlijk ook een reden wat ons hier heeft gebracht. Gewoon laten zien van hoe het leven hier aan toe gaat. En hoe de mensen hier zijn. En tot nu toe bevalt het, man. Als je in Marokko bent, jongens, moet je sowieso een neppe Gucci pet halen. Ik vind hem wel mooi, man. Heb je? Yeah. Our journey continues from Tanger to Chef Shaouen, a beautiful city located in the Rift Mountains. We are curious about what this stop will bring us. Will it be the breathtaking views from the top of the mountain? Or the magic of the blue houses we see in the distance. We are ready to continue our exploration, Morocco, and be surprised by all it has to offer. Nu in Chef Shaouen, blauwe stad. Volgens mij kun je het ook wel zien, hè. Het is goed blauw hier. En we gaan nu eventjes wat eten. Oh.
I am Nibé, yeah. We have a group of music. Oh, you make music? Music, yeah. Okay. What kind of music? And music, the Africa. The Africa? Gnawa. Gnawa music. Come, come, come. Africa for big black people. Yeah. Yeah, story. For this is musica de Scabios. Yeah. It's a lot of emotion in the music. Yeah. Thank you, thank you. Thank you. Keep up the good work, man. Make beautiful music. Yes? Thank you. Wow. Ik vond die kief echt prachtig, ja? Die daar lag. Ondertussen terwijl ze bezig waren en dan gewoon kieven. Ja, het is gewoon zeg maar een soort sociale gelegenheid. Maar de muziek die ze ook maakten, je zag gewoon, er zit zoveel passie in. Ja, geen woorden van, man. Ik werd er echt stil van. Ja, man. Ik werd er echt stil van. Ik zag echt een aantal keer ook benoemd naar die gasten van, er zit zoveel emotie in. Maar dat ze dan ook gewoon hun passie kunnen overbrengen, ze gaan toeren, in restaurantjes zitten, op de plaza hier. Ja. Wat wil je nog meer, man? Je kunt als muzikant, denk ik, als ik me in hun schoenen verplaats, niks anders wensen dan deze ervaring. Where are the Jewish people in Morocco? Fes? Fes, Casuera. Waar zet zet. But we are going to Fes tomorrow. Yes. We want to film the Jewish community. Yes. Is that possible, you think? Yes. Yeah? Yes. Yes, this is the mosque first. It's a mosque, the Jewish. Mm-hmm. Yeah. But do they talk in the camera? Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yes. You shall know. This one, the dog. Yeah. Where's that? Say, where's that? Where's that? How is it Jewish? People don't know. Yes, not Jewish. This is solo dog. Dog, yes. Mm-hmm. Ah, okay. Afghan, yes. This is Jewish. Mm-hmm. Yes. This is the. This one. The Batu and the Russia. Mm-hmm. The Muslim. Muslim. This one the Andalusia, and this one the Jewish. Mm-hmm. I said, oh, this is the Jewish. Our? No. This is how's the Maroc? Afsan? Yes. Final four. Do it. So. Okay. Oh, het gaat even mis. We hebben onder. First shot was goed, hè? Ja, first ging heel goed. Deze ging goed. Leuk, bro. Daar gaan we dan. Let's go. Een kwartiertje lopen. Voor een mooi uitzicht. Met hopelijk soms opkomst. We wilden allemaal iets eerder wakker worden. Het is enkele gelukt, jassen niet. En we gaan nu naar een Spaanse moskee. Het heet letterlijk zo. En daar gaan we naar de zonsopgang kijken. Hier best wel onderwijs. Ja, dus we moeten eigenlijk een beetje vaart maken, jongens. Het is een mooie stad, man. Maar het is een stad, dorp. Maar
veel met die kleurtjes aan. En de view, man, daar doe je het voor. Fez, a place with a rich history and cultural heritage. But before we move on, we want to look back on our experiences in Chefchaouen. We met local artists who played Gnawa slave music, a unique style of music that originates from West Africa and deeply touches your soul. We also got a glimpse of the remnants of the Jewish community, which once flourished here. But now, it is time to continue our journey to Fez. What the fuck is weet wat de naam is? Het is mijn tijd, dus je weet dat het te laat is. Klap haats, fuck haats. Maak eens plaats voor de baas met status. Alles wat ik draag is gratis. Of het is in ieder geval iets wat niet betaald is. Dus hadden we de laatste en haters. Denk maar aan dat het te laat is. Hey! We staan nu op de Joodse begraafplaats. En je had dus voorheen echt een supergroot, hierachter is de wijk Mella. Daar had je een supergroot Joodse gemeenschap, echt 25.000 mensen. Waarvan er dus 100 zijn overgebleven. En de rest is of naar Israël verhuisd na de Tweede Wereldoorlog. Of ze wonen in de nieuwe wijk, dat is daarachter. Daar zullen we straks ook heen gaan. En ja, misschien, ik ben zelf heel erg benieuwd vooral naar de rol van de Palestina en Israël conflict. Want de Joodse bevolking leeft hier dus gemixt met de islamitische, Arabische bevolking in Marokko. Hoe dat te werk gaat en of die conflict spanningen teweeg brengt onder het volk onderling. En ik hoop dat we daarover een aantal gesprekken kunnen voeren hoe dat werkt. En daar ben ik zelf heel benieuwd naar. Ja, wat ik hier heb gelezen is dat er een rabbi was die ook hier begraven ligt. En hij had een beste aanzien in de zowel Joodse als Marokkaanse gemeenschap. En wat er uit dit verhaal vooral naar voren komt is dat hij vrijgevig was. Kon met iedereen door één deur, zoals het hoort. En na verloop van tijd is er wat vijandigheid ontstaan. En die vijandigheid ging zo ver dat hij is verbannen. Hij is op een gegeven moment naar een andere stad geweest. Maar wat ik hier lees is Meknes. En vanuit daar is eigenlijk een beetje uit de hand gelopen. Want ze wilden op een gegeven moment zelfs de begraafplaats weghalen. Dus de hele Joodse historie uitwissen. Maar goed, dat is uiteindelijk niet gelukt. Omdat toch nog een grote gemeenschap hier woonde. En daarin tegenging. Ja, zoals je kunt zien is dit het overblijfsel. Spijtig genoeg zijn er niet meer heel veel Joden. Want in de jaren 40, 50... zijn in heel veel landen diaspora's geweest, maar ook echt vanuit de staat Israël zijn er operaties gedaan om de Joodse gemeenschap van vooral islamitische landen eigenlijk naar Israël over te brengen. Ja, dat zie je ook wel terug in Irak, daar woonden heel veel Joden. Dat is allemaal leeggelopen, zowel door de overheid, de Iraakse overheid, als de Marokkaanse overheid. En natuurlijk doordat ze hun eigen staat hebben gecreëerd. Ja, Hebreu, Franje. Franje. Ja, daarbij. Blok. Yes, Hebreu, Franse. Nem. Yes. We zijn zo'n vieille tombe. Die vieille, vieille. Tu es religion? Musulman. Musulman. Yes. Ah, ok. Questi sont ébrés. Yeah. Juif. Juif. Yes. Est-ce que tu as la chance? Un petit peu.
klein rondje gemaakt op de Joodse begraafplaats. Het is eigenlijk wel een gek aanblik, want je treft niet heel veel mensen. We hebben zojuist iemand gesproken die het gedenkteken van de grafstenen bijwerkt. En hij was zelf moslim. We treffen hier niet heel veel, moet ik zeggen. En als moslim zijnde, je ziet werkers hier die ook gewoon van Marokkaanse komaf zijn, Arabier. Dus de gemeenschap die treffen niet zo 1, 2, 3 hier helaas. Was een ervaring. Eigenlijk niet veel wijzer van geworden, los van dat we het hebben gezien. Een paar echt typische Joodse plekken in Fez. Een ontmoeting met een paar Israëliërs wat een beetje stroef ging. Maar verder eigenlijk niet gevonden wat we wilden vinden. Maar we hebben nog genoeg tijd en we gaan ook naar de nieuwe wijk straks of morgen. Dus. Amigo, hala Madrid. Hala Madrid. Box. Wij dachten dat we moesten filmen. Ja, filmen, ja. Ja, weet je wat er gebeurt? De auto die stond hier dus in de tyfus heet, weet je toch, hier zo. Ja, toch niet zo. Holland wilde Waggie starten, maar dat gaat niet. Na 4-5 pogingen hebben we toch besloten om eruit te stappen. En hè, mentaal al de knop omgezet, want we gaan draaien. En duwen. Maar wat gebeurt er? Wolle die gooit nog even zijn laatste ademkracht erin. Hij doet het. En nu kunnen we gewoon zonder te duwen. Rode stier? Door. We zijn nu net uitgecheckt uit onze riad. En we lopen nu naar een van de twee synagoges verderop in de straat. In de hoop om een rabbi te treffen die met ons in gesprek wil gaan. Ja, we hebben van een vrouw die hier werkt, zij is zelf moslim. Alleen het is al generaties doorgegeven vanuit de familie dat zij het hier onderhouden. En zij vertelde ons van er zijn nog wat 40 families hier in Marokko over. En die wonen tegenwoordig in de nieuwe stad. Daar hebben ze ook een synagoge, alleen die is niet... Die kunnen wij niet betreden als toeristen. Het maakt het lastig, maar ik denk niet geheel onmogelijk. Ja, stel dat wij naar een nieuwe stad gaan zometeen. Ja. Misschien lopen we iemand tegen het lijf. We gaan nu weer vertrekken uit de synagoge. We gaan richting het centrum. Daar is blijkbaar een Joods restaurant. En wat we hebben begrepen is dat wij blijkbaar daar een paar mensen tegen het lijf kunnen lopen. En hopelijk komt daaruit een interview. We gaan het meemaken. What a vibe here, eh? Yeah, man. Place where Jewish rabbi lived, right? Yes. Here in this house lived the Jewish philosopher Maimonid. He was doctor, philosopher, astronaut. He lived in this house from the 1150 to 1155. Yeah. And then he go to the Egypt. Yeah. He was the doctor. He was doctor in Egypt, and I think there he died. So can you tell us a bit more about the Moroccan Jews here? Like you told us before, that they live together. Yes, they live together, and they were about the Muslims and the Jewish. Mm-hmm.
they was cousins. Yeah. We are cousins. And from the beginning, Adam and Eve, yeah, we are brothers. Ja, de conclusie kan vrij kort zijn. We hebben eigenlijk niet heel veel gevonden los van de overblijfselen die er zijn geweest. Dus een synagoge, een begraafplaats, zo'n huis wat nu omgetoverd is tot een restaurant waar een filosoof heeft gewoond. Maar echt de Joodse mensen van generatie tot generatie, ja, die hebben wij helaas niet getroffen. Dus wij vervolgen ons verhaal weer en gaan we verder richting de bergen. Our time in Fez was filled with discoveries and encounters that will stay with us. Our search for the Jewish community ends here. Unfortunately, we could not find who we were looking for. But we move on to a new chapter in our journey, the hashish farmers in Ketema, a world that takes place between the mountains and the clouds, where nature and humans seem to be one. Here, among the green plantations, we find another side of Morocco, a place that invites us to explore, experience and understand. Wij zijn net vertrokken uit Fes. We moeten nog anderhalf uur tot Ketema. Ketema is een klein bergdorpje in het noordelijk Rifgebergte vlakbij Hosima. Daar komt alle hashproductie vandaan uit Europa. En wij zijn vanavond te gast bij Mohammed en zijn broer. Dat zijn twee lokale hashboeren. En zij nemen ons mee in hun productie tot het maken van hash. En ik ben daar 7 jaar terug ook geweest. Maar volgens mij herkent hij mij niet meer. Dus ik ben benieuwd of ze mij gaan herkennen en hoe ze ons gaan ontvangen. Ja, hij neemt ons nu mee naar zijn huis. Een stukje lopen, heerlijk fris in de bergen. En als we eenmaal binnen zijn, gaan we even om toestemming vragen om te filmen. Maar dat moet vast wel goed komen. People here they say that we need to grow in like our plant. Yeah. Not another plant come from another side. Yeah, hopefully nothing will change. Yeah. But they think in future it will be legal. Yeah. They were speaking about 2028, right? To make it legal? Yeah. What do you think more? Maybe in the 20 years in future, maybe? Yeah, yeah, yeah. It takes because time. Because they need too much work. We hebben een theetje gedronken boven, even gechilld. En hij heeft ons gelijk meegenomen naar beneden om te laten zien hoe dat proces gaat van het produceren van hash. Dus zoals je ziet, hij heeft een soort van zeef gemaakt. En dit zijn de planten. Wij zijn nu de zaden in de zeef aan het doen. Als die zaden in de zeef liggen, gaat hij met stokken slaan. En dan krijg je echt dat zand, die pure hash. En uiteindelijk ben je heel het proces aan het uitleggen. En uiteindelijk, wanneer je die zand hebt, steek je aan, dat wordt hard en dan heb je de echte Marokkaanse puurste hash. Right, mama? Ja. Rol dat ook even. Ja. Doe iets lager. Ja, in Marokko, maar ook bij de Marokkaanse gemeenschap in Nederland, best wel een negatief beeld over Ketema. Ook toen wij hier aankwamen, ook 7 jaar terug vandaag, verklaart iedereen ons voor gek dat we hier zonder een Marokkaans iemand of gids naartoe gaan. Ja. Maar van wat wij hebben begrepen, we zijn ten eerste op de bluff hierheen gegaan. Maar ook van wat wij hebben begrepen, en Chef Shawan en zo verkopen ze natuurlijk ook heel veel hash en dat produceren ze daar. Maar daar komen super veel toeristen. Dus wanneer zij hun product verkopen daar in Chef Shawan, zeggen ze gelijk erbij van je moet niet naar Ketema gaan, et cetera. Maar puur vanuit een soort misgun aspect. But it's safe here. Yeah, it's really safe. Villa Professional.
1 kilo van die planten krijg je dus 10 gram hash. How do you call this, Mohammed? Golden hash. Golden hash. Ja, give me a brother, it's another hash. We gaan de puurste ketijma hash roken. Ja. Disclaimer, ik rook nooit. Ik heb nog nooit hash gerookt. Wow. dit wordt mijn eerste keer. Het zijn de werknemers van Mohammed. We gaan zo meteen de velden op om te beginnen met het oogsten van hun o zo mooie product. Zo meteen naar onze grote vrienden de hashboeren. Now we are working the land. We work the land first time and then we live in sun for the grass date. And then after we put seeds and then we work again. This is season for the work. The half in the month tree. This is the best time. And you work one day a week, right? Yeah, some day, 1 week, some 1 month, some about the land. If you have like too much land, 1 month, little, 1 week. Some 4 days, season of the to make land, to work in land. And when will all be finished? Near 20 days, everyone finish now. Yes. Still only some. Before Ramadan. Yeah, before Ramadan. Well then, yeah. Everyone has to finish. Yeah. Still 1 week. 1 week left. Werk. Maar hij vertelde mij net het verschil tussen verschillende stukken land. Dat stuk daar is echt. Gehard, dus het is hard en heeft wat meer kracht nodig om, om het echt te delven. En dat stuk is minder hard, dus dat gaat iets makkelijker. Ja, daarvoor heb je gewoon een rij van 5 man nodig, dat je meteen aan 1 stuk het hele land kan bewerken. En zoals hij al vertelde, dan gaan vervolgens de zaadjes erin, de mest eroverheen, zodat het goede voeding heeft, een goede bodem, dat het kan groeien. Kitama, like about bullshit about Kitama is not true. Kitama is only 40 kilometer career, peace and good people. You see people smiling at your face, say hello my friend, you want, maybe he ask you if you want to buy like some hash, if you want, it's okay, if you don't want, no problem, they can bring you to home, you have the tea, you share the culture with family, it's no problem, Kitama is a good place. I read that they want to make Ketema and the hash growing, the wheat growing legal in Morocco. Yeah, how is that? They talking about this. Now they're talking about the legal in Ketema, but like for us, for we are like farmers, we don't know which plan we're doing with legal people. Now they're talking about this, but for me, I think this in future, mm-hmm. Not now. Maybe in future will be. Do you have good hope in that? Positive. Yeah, we don't know if this is good for us or not, because we don't know if we give him like the plant or the hash, yeah. Or seeds, we don't know. Our dreams, we were to see like the Ketema, like the more tourists coming, more people trust come to Ketema. This is our dream. Inshallah. Inshallah. We have arrived in Ketema, and there we met Mohammed. Mohammed is a hashish farmer who is trying to support his family by producing hashish. Mohammed welcomed us with open arms and shared his story with us. A story about a hard but honest life, in which he cherishes traditions and culture. He calls himself Mohammed Old School Man. In these mountains,
We feel the peace and power of nature. We feel connected with the people and culture. And we see how they lead their lives in harmony with nature. We have enjoyed our time with them. And now we move on to the next chapter of our journey. Awesome. Nou, we hebben zojuist een goed ontbijtje aan de strand gehad. Ik zal eventjes vertellen wat wij hier aan het doen zijn. We zijn in Al Hoceima beland. En gisteren hebben wij Ridwan, die naast mij zit, ontmoet. Yasser heeft iemand een vriend in Nederland benaderd die ons weer hier heeft getroffen en uiteindelijk aan Ridwan heeft gekoppeld. Hij kan goed Engels spreken. En hij gaat ons vandaag het een en ander laten zien, naar mooie spots brengen, een beetje over zijn cultuur vertellen. Hallo, my friend. Hallo, welkom to Al Hoceima. My name is Ridwan Shitoufi. I am a teacher in Ktama. I'm from original from Morocco, from Al Hoceima. We welcome people here, and we are good people. I think it is important to discover our. Our city, it is beautiful with a lot of beaches. I tell people to come to us and they will enjoy their time here. Thank you very much. We are now in the beach. His name is Boumedi. It's a longer beach, how you see. When I was children, I come here and fishing. Yeah? With a pistol and wind line. We do a lot of things. We make tent, we sleep here, we swimming, clear water, know a lot of people. They come here family, a lot, family and tourists. Zoals de mensen, heel veel mensen weten, wordt het Tamazig volk in Marokko een beetje onderdrukt. En een beetje is misschien nog zelfs een understatement. Het is niet handig om over politiek te praten, dat gaan we ook niet doen. Alleen je merkt al wel de spanning hier in Al Hoceima, bijvoorbeeld, die we nergens anders hebben gevoeld. In Tanja, in Chefchaouen, in Fez, in Ketema zelfs, waar het echt gedoogd is, hebben we 0,0 problemen gehad met het filmen van bepaalde beelden, bepaalde fragmenten. En de eerste keer dat we de camera aanzetten hier in Al Hoceima, een uur geleden, werd gelijk de politie gebeld en werden we gelijk een beetje angst ingepraat. بودي انا تسيور شي حاجه مي خدمتينك هي هي تسيوره نيجي خدمتينو توارد تبع كتيبس فيري جود تعيشه كي الطبيعه المنيني اذا يعشق باش هذاك يعيشه المنيني يقول فيها شفت زينني شاف الله تعالى بارك الله فيك تبعت من عمي تغبى رحت بعد كي الطبيعه مين كي ظنك زبوطه مي تبع موطا تبع بالنسبه لي نيش من تبع راك شنو التاريخ خاصه بيا شنو القصه في الموطا نيش عايش غدا كي بوسكور المهم صامو الناس كامل تجا مكاين هو وصفحه راك شنو القصه تعقل انت مي خو الموطا مثلا يبقوني راه تعيش نغير بحال هنا واه راه غاصن زاد غير غاروب هذا كوش هذا غاصن مواحل ديال متجر وخا سيدنا ديال غيرين الى كوشطا خاص يجيب حلي غاصن زارو يسرمان يعيشيني يسرمان يسيخ فينو خذ ماضين ربحه خذ ماضين ربحه تقي مزير عاد غي 22 سنه يجي من امريكا صحه الى زمان شوي تبارك الله روخا داوس ديك لي روخا وسار كسبتين هو الطبيعه تعاون في تنقيم حد لا وزيت نقيم حد وماسي ولا كل شيء مرحبا اي واحد اي واحد اشرف الله تعالى شكرا لازم واحد شكرا بزاف الله يرحم والديك هادشي غناضين جدودنا غناضين ايتماتنا المهم زعما التصفحه طبعا المادة شكرا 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 الله يحفظ والديك تبارك الله شكرا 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 هولندا شكرا هولندا شكرا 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 الله يحفظ والديك I have friends in the Netherlands who are from Al Hoceima. Yes. They are from Nador. Yes. They are always fighting. Yes. Why is that? They are always fighting? Yeah, Al Hoceima is better, Nador is better. It is something in the our people. They love the, her earth, her origin. Ah. But here we don't fight. Yeah.
We love people of Nador, we love people of our religion and our nation. So just we joke with others. So it's only in the Netherlands they yes, fight? Yes, some. They fight there? No, not fight, but they just they speak. Discuss, yes, yeah. It is here too. When you go to Nador, they tell you that Nador is better than Husima. When people of Husima tell you that. And here in Al-Husima, they tell you that Al-Husima is better than Imzurn. Imzurn better than Al-Husima. It is okay. It is not a problem for us. And what is but the best place? Best place for me? Yeah. Is Al-Husima. Why is Al-Husima better? Because I live here. I grow here. Yeah. You know, I love this place. I come here when I was children. This place, and we do tent, and we sleep here, and we log in here, we play here. We take a lot of moment memory here. Yeah. Yes, that's why we love our origin. Yeah. And how would you describe the situation in Tamazight in Morocco right now? Is it Tamazight in this time it's growing. You know, it's better than before 20 years. Now we can speak about Tamazight. It is in education, not perfectly, but it is. People who speak Tamazight and school it doesn't study Tamazight. However, they study French, yes, and Arabs, very good. But Tamazight they don't take it as a principal language in our country. That's you know? Weird because Morocco is 80% Tamazight, yes, right? This hurt us. That's why we don't need anything. Just. We want our right as a peaceful people. Mm-hmm. We want our language grow and everyone knew it, learn about it, learn it and write. What would you like to change? Like maybe take 10 years. What would you hope that will change here? My hope, more right. More right? Yes. More freedom. To speak about problems, yes, and more seriously do good work about language. You know, yeah. I wish that Tamazight is the first language of our country. You know, it is in the second, but I want it the first after Tamazight Arab. And English, for example. Yeah. English, it is a language of the world. Of course. For me, French, it is a secondly language. Yeah. We have not to take it a lot, to give him a lot of importance. Personal goals is to be, a good teacher. Inshallah. Why not a teacher in university? I completed my study. And my hope is to give us as Amazigh our rights, all our rights, you know? Hey, wat is jouw outfit waard, man? Ja, ik zal even mijn plan opdoen, man. Dat praat wat makkelijker, weet je. Oh, zo, die is goed. Ja, man. Ik ga niet eens zeggen waar die vandaan is. Nee. Je weet toch? Oké, guys. Mijn outfit, ja, wat zal ik zeggen, man? Waar zal ik beginnen? Beginnen we bovenaan? Bovenaan, we beginnen gewoon boven, man. De planga is zoals jullie kunnen zien, hij is van day 2. Nee. Jij deed 1, maar ik deed 2. Dom. Zalando Lounge, van €200 naar €60. Goeie deal. zeggen ze. Oké, wat is deze shirt? Eng. Hey bro, eng. Laat ze zien, man. Vincent. Hey, Vincent. Shout out Vincent van Gogh, ik hoor je, ook al had je maar 1 oor. Haaland. Braca. Ik zeg, deze is van ASOS, man. Ook gewoon stil. Hij stilt even de show. Helemaal zen. Wacht. In El Husima, we met Redwan, a proud Tamazigh, who told us about his culture and the struggle for equal rights. A culture that has been suppressed generations, but still thrives in the hearts of his people. El Husima is an oasis of calm on the coast, where the waves gently wash up, and the sunset sets the sky on fire. Our journey was like an enchanting dream, full of colors and scents, full of stories and encounters. From the whitewashed houses of Tanja to the rugged mountains of Ketema. From the blue streets of Chefchaouen to the ancient Medina of Fez.
And everywhere we were greeted by the hospitality and warmth of the people who welcomed us. Our journey was more than just an exploration. It was a journey of connection, understanding and respect. It showed us that we are more alike than we sometimes think, and that we can build a better world together. And that is exactly what our foundation, Nowruz, aims to achieve. A world in which differences are celebrated, and in which everyone has the freedom to be themselves. Morocco has come to an end, but the fire of our adventures continues to burn in our hearts. A fire that inspires us to go further, to discover more, and to connect more. The stick, you got it, then you turn around. Oh, okay.